me sarsote. Oh, mi ate sarsote. Ma mi sabita quando io da cio kring baka. E mi sabita quando io Woko makandra Bikawi ale begi Iwamoro bulibi Masraga de lukunu Manawe tandu takru Sana Mi ati bruto Timi lukuyu Sana MTV pina sote Pay you go today Sana So I'm tapuyo sturu Isiriang ay kudu Sana If you tango sodoro Next no demoro Tiki wa fubi delegi akondredi No abini no anu Luku sabe tu Befeta nga muslepi Leki krabu ni wambari Depigi swafu ine krebi E muse fusari Mi ati bruto Timi luku yu MTV pina sote Mayu kote kwe So I'm tapuyo sturu Isiriang ay kudu If you tango sodoro Next no demoro Uye, uye Omeni pitani meshi Nata più strati Strana yum seti delipi Tati me beghi Ma strana kontre yu jakutu Moro leki sai papi fo If you know maluku you piki Fado mangodoro Mi ati bruto Timi luku yu MTV pina sote Mayu konti kwe So I'm tapuyo sturu Isiriang ay kudu If you tango sodoro Next no demoro Me feeling Goedemiddag volgers, goedemiddag lieve mensen. Ik wil iedereen de groeten doen.
Ik zie Helen, Shirley, Viren, Alvin, Esseboom, Hendrik. Ik zie meneer Suberat, Messer, Deel. Ik wil iedereen een prettige middag, een leuke middag toewensen. Ja, Natuur Gima Krakti. Yes, meneer Ronnie. Ik heb, ja, ik ga een beetje staatsolie behandelen, hè. Maar goed, voordat ik naar staatsolie ga, weet je, daar heb ik altijd een paar topics. Ja, topics noemen, hè. Topics. Ja. Dus, volgers, wanneer ik zo bezig ben, dan moet ik goed leren. Ik vraag mezelf af, na sami begin. Mi actie misref af na sami begin natuur. Was solisi, je snap je play na you libito, tego shisani. Teye shisani, teye lisani, en tekens informatie. En usabi tak mi awat tranga pakira ng mga pingo group. Ja, mi awat tranga pakira pingo group ba. Maar ja. So lees mi actie misref af. If na redda wa redda sranang. If na lobulop sranang. Want als je zo goed oplet, dan zie je dat het lijkt dat of alles bijna alles. Dus hier nou. Het houdt je bezig, ja. Hij hoort je bezig. Lekwa echte Sranamang, want Jaja Sranamang. Want mi tanja. Mi familie tanja walof ding 75. Uno lovegwe utek ala pina. Da baka utek ala de pina. Da agerstak no watek moro pina. Agerstak watek no moro pina mensen. Maar goed, dankzij de vorige regering dat de man gevallen werden om naar een financiën. Maar het lijkt alsof men ageert dat de man vindt was uit. Dat hier nou. Ja, ik mi kon nou toe saneren. Maar laten we even kijken. Va de komende 5 jaar disi. Va asato go. Want ik vraag me elke dag af. Is je midden zo rustig? Maar goed. Is je smawan go stak? Mitere matak de massa go protesteren of go stak uno go lasuting. Was ma abe tumsi moeilijk ba. U leg de sma uit. Fa do kong. Fa do du. Nanga sado du. Ja. No kanga no wang. No wang trasani. Wat a gerstaki allemaal aan gostak. Maar ja, ik heb het al gezegd. Ik wacht 24 maanden na de installatie van de president. Ik hoop dat de mensen die willen gaan protesteren goed gaan beseffen wat er al 9 jaar is gebeurd. En de mensen die 80 hebben meegemaakt, die kunnen van meepraten.
Maar goed. De jasap, kom beginnen aan PLO, maar deel zien. Want die zat met dat onderzoek. Dan moet je aan minister voor TCT. Meneer Jubitana, no? Maar goed. Een minister voor TCT. Moet je actie minister. Make een onderzoek. Om een bus een rij. Om een busvergunning de. Om een bus sa ama denki tak a vergunning neerrij. Of a bus een porwan presi. Maar de man kies subsidie. Want mi onderzoek naar de pakira of naar de pingo wijst uit. Volgens Arkibon Samotaki, dat is tekelijk fake news hebben. Want bepaalde mij tak na met jou fake. Minister TCT presenteer me een lijst om een busvergunning de. Dat actie je team voor onderzoek. Want jana politiek toch. Begin onderzoek om een busvergunning de. Dat mi wan sabi of small wan sabi. Sabsa na een GPS project. Voor TCT tijdens Amarali. Na was zekere Rashid of Rahid Dukino. Hij was voorzitter van de ASFA. Mi wan sapi per de money dat go. Want men schrijft go PG, maar tangan no PG no man tei mi next zitten. Kan het dis mo schrijven, kan de PG onderzoek. Maar minister TCT. Fysiek kan de 500, 600 bussen rijden. Tegen volk pay de money dat go voor de subsidie. Want mi sap een lijsttrekker voor HVB, voor Saramaka. Alla drimum, mama na bus. Maar bij de lijsttrekker voor huis van Bouterse, kokare even zo. De boeven van Noor Salim. Alla drimum. Abe go teke money na PLO. Mahadeo musko taki pe ala de money de na de bus sa tek de money pe de bus de. Want om een bus op vergunning sane remoro se pori na Komowena se pori na Saramaka na Wanika, de man kies de money ala drimu. Luko volgers. Got op Facebook tapo antasan auto's te sale of things to sale of ade kadesani. Go luko om mijn bus ay ser no. Go luko om mijn bus ay seri dat de mapoti volgens we gaan vluchten uit Suriname. Ook go luko heeft mijn leen. Die mannen gaan verhuizen naar het buitenland. Ook go luko om mijn bus ay ser no. De bossen is de onder osso, nooit de rij, maar de kiesmoney voor unu belastingbetalers. De man kiesmoney voor unu volgers. Ze we hossen zo tranga. Ze e bij dir olie. Ze e bij dadelijk het dir telesuur. Ze e bij wat na lanti e gide maar subsidie toch. Na unu e bij telesuur ala desan diri toch voor rij abbe subsidie toch. Mahadeo moest converteren PG dalen. Minister TCT met actie beleef. Met actie beleef. Met actie beleef. Is je van mij takkie toch, minister? Doe een onderzoek, gimme. Tenminste, ano gimme. Doe een onderzoek
Giret Suriname. Komt dat uit Trafasi. Doe een onderzoek. Wisranang. Wisranang man. Sa epai a oli diri. Sa epai dalak watra diri. Sa epai EBS diri. Pe ala de money that go. Alla man moest onderzoek. Mi hoop dat president kisa video disi. Want de man elekte die is van man moest kopiëren wat pis van video is man. President Santoki onderzoek. Dan gaat u zelf zien waar miljarden geld is gegaan van onze subsidiegelden. KDBK heeft bijna 2000 sma. Gidewa oso na nga jari. Mek de pay alamu 300 golu. Want toch de go pa euro 15 na nga tudusu golu. Pede 4.500 bus. De 5.000 bus er ala de Israël. Of 6.000 bus. Of 3.000 bus er ala de Israël. Volgers. Kan je me sabi er. Kan je tegen me. Kan ook tegen me. Regering op regering op regering. Gaat deze regering ook zo door? Gaat deze regering alles toelaten? Gaan we mensen op functie zetten die onder markt zijn of gewerkt hebben? Ja? En een bruine pak daar liepen? Betrete kasma say serina woyo de potina functie era. Betre udu dati. Ino kate kisma sano apa. Me tak sanio. Maar goed. Minister TCT onderzoek. Meneer taxa zomaar. Tekelijk fake news. De onderzoeken minister. De tekere. De onderzoek. Zijpsa. Wat we tek naar binnenlandse zaken. Dat dame schrijven mooi era. Beleidadviseur. Zelfs maar goed dat we ontwerpen een logo in binnenlandse zaken. Dat is tekelijk beleidadviseur. Is een boom. PLO is een. I gotta. Essa bom, mojo, isa sa na PLO. Potlanti na ondro. Essa bom, coachenche. Potlanti na ondro. Wado wan staak, do wan moro money, dat na amandisi. Wata wan furbaka. Mi tegre wan leisik ba, meka balans op vanaf 2010 naar 2020. Meka sor mi, of meka sor a volk pa fena money. Minister TCT, onderzoek. En ik kom weer erop terug. Bigeluku, de man, walo politiek man, ze hebben op zogenaamd bus vergunning, maar een bus nooit bestaan nooit. Maar de man vindt biggie money, era. Biggie money de man vindt. Biggie money. Maar goed mensen, ik zou het over staatsolie hebben. Hoe je dat staatsolie. Vanaf 1980. Vanaf 1980 staatsolie, 82, 84, 85. Dan we onderzoek en we maken balans op. En we tegen aan toestaanvolgers. Het lijkt alsof het om een bepaalde groep kapitalisten gaat die gebruik en misbruik maken van staatsolie. Sinds staatsolie op, walo familie, walo man verrijkt de streefie. En we maken balans op. Volgers. Wisranang. Dat die de alles maar voor Flora. Alle de smaf Rangu. Alle de maf Hannaslus. Alle de Potiwek naar binnenland.
moest bij Libi in 5 sterren of zo. U allemaal moest bij Libi in 5 sterren of zo. Die dena day. Dat staatsolie is sukkel. Trouwa uit taki. Alles wat staatsolie is failliet. Formeel. Trouwa uit taki. Wat is er nog te plukken bij staatsolie? No, dat is mijn vetgie positie. Ja, pa Elias groep. Sawa poti. Wa anan jagesser. Dat je pa tra groep. Meneer Waldek en zijn kornuitjes en zijn dieven. Corruptelingen. Is fake news hoor mensen. Is fake news. Wel een zekere Agnes Moensie zetten. Alleen maar eigen belang. Zo'n eigen belang. Modrawan poku. Lek laatste. En mo meka madrai volledig gide mandisi. Dom arka poku sa modrai gide. Arka poku. No wa yeye poku modrai gide mandisi. Met de man begrijp. Taka libi sawe libi anokang. Regering op regering. Mi hoop dat kan regering die zie. Ouchari want change kom. Mensen we maken balans op. Regering. De man zijn wat potlik directeur en onderdirecteur na labaria na de logo. Voor de mensen op belang. Dat het regeren luku zei doen. Regeren luku zei doen. Volgers wisranang. Isabi mi op mijn netwerk toe. Motakwa toe san jaso. Dat wanneer je met buitenlanders praat. Want ik heb ook maar mensen bij Caribbean Oil and Gas. En je hebt heel veel Surinamers die op platforms van olie werken. Men vergeet dat Surinamang de ala safe grond tapu. Kan je wat toeprijs niet. Maar Surinamang, amai tak Engels nang je nooit isap takama na Surinamang. Meneer Waldek, isap takwa gratuiri malek mi betakang ito. Hij is geen Amerikaan hoor. Hij is een puur Surinamer. En hij is nef of me. Mama tamplek Amerikaan man. You allemaal de pasta's olie. Zo naïef zijn jullie soms. Ai boyo. Maar goed. Weet je, ja, ik heb ook mijn emoties hoor. Hoe men omgaat met mensen. Vandaag aan de dag, wala mala. Nanga staatsolie. Hoe alamala moest bij apa boom gezondheidszorg. Hoe alamala moest bij apa chimboni. Hoe ching zei was koren. Na vrij. Vrij, dat man moest bij. Ja, nou, studenten, ga gratis studeren hoor. Alles is voor jullie betaald. Maar dan voer ze de man zich voeren. En dan mij tan voeren. En dan mij tan manipuleren. En dan mij manipuleren aan de regering. Dan mij wat pot RVC, zo zou voor voeren. En dan mij lenen daarvoor ook. Om te gaan stelen. Zo naïef zijn we in het land. Maar onthul wat toe was aan die zo. Een inkoopbureau. Voor Miami. En dan met takera. Na ma buitenlanders zijn tijd. Met takera no. Zij zeggen de mafia in het kondre. En jarap na nga Waldek na nga yes. De map inkoop. Er worden miljoenen gekocht. Voor 40 en 50-60% is fake news hoor. Mensen. Ook al verfieer. Inkoopbureau. Jarap zei play echte man. Top.
Nanga Waldek zij plek echte man. Nanga watu trouwan zij plek echte man. Yes run de man dat kan. Want dan is dat in ieder geval yes lunu, yes run. Mi tak voor mi na yes run en raba shay tak. Ha? Tak de man Caribbean oil. De man temi tak zo safe sanga regering vidape. Die mannen laten openlijk stelen. Dat is dat inkoopbureau voor Miami. Regering access maar bij inkoopbureau in Miami. Laat de FBI of de CIA onderzoeken. Hoeveel miljoenen dat Tidena deed, dat Chief Universiteit moest bij dusun golu. Tidena deed, dat score no up money. Tidena deed, chinga kram na angry, dan no maar bij wan brede. Dat is dom en furo. Jullie ratten allemaal. Jullie zijn ratten. Regering. Diezelfde directeur die ze willen zetten. Een ethanolproject. Want ineens, wat kan we studie, dat je ook kan make money na ethanol. Oh ja, Waldek Jarap. Eu vou falar português. Ethanol uma produção de Brasília. Sa? Ik heb ook daar contacten mee. Ja? Want jullie konden gewoon die sap laten halen. Die suikersap. En je had het ook gemaakt, want je goedkoper uitgekomen. Had het 250 miljoen die jullie hebben gestolen. Fake news. Jullie moeten me komen vertellen aan die volgers van mij waar die 250 miljoen is gegaan. Want als jullie sap hadden laten halen, zou het nauwelijks 25 miljoen kosten. Maar nee, jullie willen stelen. En Maheshpal Singh wilde stelen. En jullie hebben allemaal gestolen. Jullie hebben Saramaka gebruikt. Jullie hebben Nikeri gebruikt. Wat is de turnover ervan? 0. Stelen. Per amonigo. Jereno. Anand Jageser. Jum converteerde man. Wanneer de biggie loan. Zou we kies dat we naar de keverhoging. Zou oppo. Dat we de trapje voor Flora. Naar de toekomstweg. Naar de Hannaslus. Naar alle de trapoti buurti. Dat heb je pina. Dat uno ekis dala. Fus dood op een bureau. Voor bereken. Jereno. Meneer Elias. Je moet ook komen vertellen. Je moet ook komen vertellen toch? Of al die directeuren. Wat heeft die powerplant op telefoon gekost? Met die tweedehandse machines. Is fake news hoor. Volgens met die fake news ja. Make de man contact even naar fake even naar echt. Mino sabi. Ja? De man converteert aan volk. Een powerplant voor Dilap Sadio, BVD, bedrijven van Dilap. Met die tweedehandse overheermachines. Wat het heeft gekost. Want daar hebben we ook 15 tot 22 of 25 miljoen extra betaald. Zo dieftig zijn jullie. Daarom de man zoet toch. De man zoet de voormalig Anand Jageser en Agnes Munsi. De man zoet toch. De man ta manipuleert toch. U saksel sa u de drapen jongen. Jullie zijn saksels jongen. Huh? Dat volk moest pinatide. Dat volk moest tapai olie. Olie en mek jama un pai dier olie. Huh. Here no. Meneer Waldek. Misaptak is er afis. En Dilap Sadio bij afis toe. Dan ko vertetak zeide alle de auto's bij jure na afis. Zeide de alle de cabine pre-camp. Want trappadrijf no mag lever. Trappadrijf sta ook toe 50, 60 krokoman. Mag de.
Maar preken moest alles leveren. Alle contracten moesten via je families, via je oom, via je tante. Ook nepotisme daar. Het blijft overal nepotisme. Maar Red Suriname, Orange Movement, had change beloofd hoor. Volgens Arki Musa Metaki, Orange Movement en Red Suriname had change beloofd hoor. Dingen zouden anders gedaan worden. Out of the box. Wel, wie is er nou komen, hè? Wie is er nou? Hij komen. Hij komen. Nu hoop dat de volgers, mensen, u deel af video, Jimmy. U deel af video. Alsjeblieft. Mijn zakelek paar mensen at een bekende, hè? Mijn actie beleefd. Delen is lief van mensen, volgers. Hier nou. Ex-directeur Walde. De man van Caribbean Oil. Ik zeg de man shushu dat beter. De man shushu. En je weet, ik hoor alles bijna. Ik heb die kleine mannen die allemaal vertellen. Meneer Walde. Een raffinaderij. Een raffinaderij. Wat heeft het Suriname eigenlijk gekost? Anokang. Jullie hebben daar ook gestoord. Ik zou me wel mee barba. En dan kost me nog kost me wat de belief. Wat de malik juto. Temosha straat in een spit na ifesi. Want you nyamoni stranama. You nyamoni fa gromama. Alle de sasa de onder grong. Na de smasa geboren jaso. Une bayu osona Holland. We potu chest tuka ala sei. We bij osa Amerika, we bij osa Singapore, we bij osa Malaysia. Da umstra na masa de ja. Una aba recht voor taki. Una aba recht voor actie. Dat tirena dei. Je op een bedrijf. Huh? Dat temim opereer academisch ziekenhuis. Pet dat er een zuster, ik kies chinso money. Pet skoutu, ik kies money. Weine, pet douane, ik kies chinso money. Dat uno is dom en nyama money. Dat we verwacht dat skoutu moest doen Morocco. We verwachten dat douane moest lukken container. Want am chamore money kom. Dat we full miljard. We vervoeren miljard. De man van Caribbean Oil. Dat je een vouwang raffinaderij kan kost 4 maal more Jamaica. Na more weinig producties rana sa abi. En Jamaica na 3 maal of 4 maal a productie. En de Jamaica kost, you know, 650 million. Oh Roger. Okay. Roger schreef van zijn. Amatak adif Jamaica, era na temetak metak na papira. 650 miljoen die Jamaica kost. Dat is stranang. Dus era na, kom volg op. Die Jamaica na 4 maal a productie of 5 maal, die strana 1 maal. Dat kost 4 maal of 3,5 maal. Mora strana. En dan omus paino oli. Mora diri is strana. Sa ishi strana malek kau. Wala mala drape. Ushi strana malek merki. Wa merka fala. Wa go op stroom na nga watra ja fala. Da uno. Sa da staatsolie. Alles vrij. EBS da maar alles vrij. Da uno say hostel herding, da omustan yangas. Jere nou. Jullie hebben zoveel gevreten. Je moest converteren aan regering. En ik hoop dat de regering staat ook in actie, de man. Van een raffinaderij kan kosten met moradiri. En de president was stukken met Chade stukken, ja man.
Met chares te kajama. Want de mijn vrede te kan amito. Want te met taki met takanga papira. In is het shell refi. De Nederlanders willen ook. De man tak die hele bedrijf is een corrupte bedrijf. Met takanga de man toe maar shell toch. Met takanga de man toe shell toch. Ja no. Te met te goed extra na maar de alasi. En me heb wat geluk. Alasi me op een familie. Alasi me op een familie. Hara. Dat sabi of een boemati. Of een man sa menen na ngasrana. Een man sa lobby srana mama gwe. Door uno te doen. Door uno te doen. Want allemaal plei ingenieur. Dat pe na staatsolie. Wel leren na staatsolie. Volgens met jongen pissie. Met jongen pissie. No de. A offshore. Ja toch? No one strana mane make money tapa offshore. Is dat mij make money volgers? Wat bedrijf voor Trinidad? Amana inkoopbureau gaat dadelijk miljoenen aan onderdelen, miljoenen aan dat, miljoenen aan dit. Surinamers gaan bekak overkomen. Next, no Canada. No kulipsin, kan er no man verdienen no money. Want Trinidadians bedrijf, dat er moet tekunu, dat er moet pot gi, isap sana gi toch? Amerika sa una stare puro toch? Te we begi we gebruiken toch? Dat er moet lobu giunu, dat er moet fringu se a liba. Dat moet fringu se a liba. Want alles een nice refi dat moet bij Trinidad. Een nice refi sa dat moet gebruiken offshore Trinidad. Me want she en dan bla bla. De man make them put it op their website of a page of maar ze nog aan je. Maar goed, kan het zo goed lezen hoor meneer. Je moet het voor mijn appen vriend. Ja? Yoshi, met de man put het op papieren. Soort inkoop of bedrijf voor stranade. Me uit Houston, Trinidad bedrijf. Adekaba. No one deal no meki. Guyana schrijft me kwam moro mooi deal. Gide ondernemers veel. Strana wana me kwam boel deal gide ondernemers. Want misraf no mag lever sap. Want Trinidad maatschappij oliefra sap. Zo erg is het. Dus tropica na de soort bedrijf staat de jaso. De normaal lever niks. Margarina, ne, strana onderneem normaal lever niks. If na fake news, make them a kan opberen. Make them kan opberen. Want Trinidadiaans bedrijf, wat ik ben nog niet aan met staatsolie, met doen pisi. Want mi vind dat de volgers me, make them go onderzoek, dan app me even het true. Luku ome jari staatsolie de. Luku alle de forsa de furu. Ethanol project, raffinaderij, de tankvoer bij in een bedrijf van Miami. If you tell alle de money mensen, was iedereen in een 5-sterren huis. Was iedereen, dus eigenlijk, een benzine zou wel lijn nodig, gratis om ons bij lijn. Lek wat kon er naar Arabië, stroomvrij, watervrij en olievrij. De map de regels, alles aan de mannen vrij, nou olie kondre. Go onderzoek, mi no kara kondre, go onderzoek. Mi go da pekba. De olie binnen 500.000 sma. En tanga no, sma is struggle etena flora. Tanga no, sma is struggle etena tamega. Alla de buurti, goluku fare sma is struggle. If this man is said this so to lemmertje, nanga de chutney, nanga alla de sochi ososani, des man ko uit. Huh? Des man ko uit. En zo des mijn piki voorbij brede. Isabi?
volgens, ik zie een paar mensen, hier nog meer pais, maar meer nog land hier. Dus aan zin voor app me, voor actie me hotel land op een bus naar gaan. Ik ben geen land, ik ben maar ja, want mensen ik probeer voor guides stranaman tak pewego. Dus een actie me sani, sami no man jong antwoord net tapu. Want ik betaal niet uit, ik ben niet de staat. En wat er actie me naar DNA kandidaat, ik ben ook geen DNA kandidaat. Ja, dus om sabu DNA kandidaat toe, te stem. Dus, maar goed. Huh? De filuku de furu. Nanga de balans. Staatsolie, alle de stekte per de money go in de stekte. President laat dat onderzoeken. President-commissaris is Brunswijk toch? Go onderzoek. Want jullie zijn allemaal deskundigen, dus laat dat in onderzoeken. En laat ze niet verder stelen, hoor Brunswijk? Want jullie laten jaar in jaar uit stelen. Jaar in jaar uit laten we stelen. En onze armen in het binnenland, onze armen Bakastuurmeer, onze armen in Flora, onze armen in Tamega, onze armen, we gaan arm blijven. Daarom even nog bondru. Wie is er aan? Ano lukken. Ano luk. Met bigi bar unu. Is het met Anjo 2020 ano luk. Fugima krakti. Nee, voor bribi in mi. Wisranang. Dan moest bondru en fight afeti. We moest feti. Want dis no kamoro. Alla de money sa de man dis want to man zijn furu. En dan 3 voor mij. Nou een 67 man. Die mannen hebben zich verrijkt met staatsolie. Die mannen hebben zich verrijkt met staatsolie. Goluko ome osode abi. Goluko pede osode. En de mij buy de man. De mij buy de man. Dus lekva, if je trouw erfeest ben je gekocht. En niemand moet me komen vertellen dat ze geen geld. No one man ook doen. Dat kan man een adviseur van een president of je gaat gratis. Your cheese money. Your cheese money, dus no man heb converteer me. No man heb doe politiek. Of de man die een partij op een aantal na. Tak de no nyang. Allemaal nyang. Misref en me go mo nyang toe. Maar van jou nyang. Je nyang maar heel pretty. Of je take een spoon. Of je nyang een biggie spoon. Of je take een spoon. Of je nyang een theelepel. Dat is het verschil. Want nou een politiek man moet je tijd aan nyang. Maar als je een van nyang. Ik denk dat ik no go dat ik no nyang. Mo nyang toe ja. Maar als je een van nyang. Ja, maar volk dape, zij pina, dat je want maar heel pretty na nganyang. Je want drinken heel gras na watra, u saksel uno. Jullie zijn saksels, jongen, je want theelepel, 3 slok. Ja, volk 5 jaar, ja, volk 10 jaar, dat je ta 100 jaar in politiek. Maar we komen voor nyang. We nyang taka pretty schrijf nyang. Zo corrupt lustig zijn jullie. Zo eetlustig zijn jullie. Taks anyang zijn nyang. Boven tama scheid. Hij had het tama scheid. Zo erg is het met een aantal van deze zaagsels. Dat tideo kotemi. Taki loba volle. Tide yo temi tak je konji op gide potisma. Tide na dite mi kram jaf po dorof latour. Dat chino man bij schrijf ete. Dat tide yo tegi mi. Takube falak. Dat baka foyari. Te propaganda ode. Dat gaan jullie huis aan huis. Om te lullen met de mensen. Wat gaan jullie die mensen uitleggen over 4 jaar? Dat wil ik weten. Dat mi was sabi sa wako tegi resma. De DNA lides as don dape u bigi actie sam actie ja. Laat de zaken onderzocht worden.
No make me taksan jaso. Want dadelijk ko ang chami gwa gruta fra. Maar mi tego no. Mo charu gwa blakata fra. Mi o charu gwa blakata fra. Ano tide ano tamara ma wadi mo charu go. Dus de regering Santoki Brunswijk en president-commissaris Brunswijk laat staatsolie zoeken. En laat ze jou niet omkopen met een huis en met een auto en met 100 of 200.000 dollar. Want dat gaan ze ook doen. En ze gaan alle RVC-leden willen omkopen. Het is al gebeurd. Het is al gebeurd. Anomitaki. Na mansa da Caribbean oil and gas. Amata, your country is a very good country to do corruption. Mitak really? Amata, your country is the best country to do corruption in oil and gas and diamond and gold. Ugoluko tapa platform. Mi de tapa platform tu. En met takanga bijna 40% voor dem. Ja? Mine taxan zomers man. En if one sap one lo mij actie me, wie ben je? Dat onderzoeksman aan mij. Ik heb een politieke geschiedenis. Mi gronang one love them as a play leider. De play leider. Man, de man een leider voor de saka. De man een leiders. Lek one toe boel leiders zo bij Abi. Ja? Tak de man een leiders ja volk. De man een leiders die de saka. Daarom met taki. Uno beschuldig mitak mina chan man, mina disi man, mina dat. Mina wisranang. Mina gap a volk. Sami pabe fight ooit. Maar mi panode. Maar mi aba krakti van natuur. Voor luku sami kan doen morofara. If natuur ge ma krakti. Dan mi hoop dat kuka chawan change kon. If udena baka. Voor luku sawe do mensen. No onderschat zeg sa no de. No look at toneel sa de my play no. Make them a play de toneel. Maar make uno de a dupe. Voor de furu. Voor de voerman die si. Sa fura staatsolie. Dat de man kapot wan directeur. Ha? Dat de man kapot directeur. Sa las 250 miljoen in een ethanol project. Mane anan jageser. Ina satang mikis alaning. Tak, wede we tak voor een set mafiatori in staatsolie. Wie moet beschermen? En jij moet bij me, ik ga je zetten hoor, maar je moet me beschermen hoor. Je weet, kijk daar zo hoor, een $2 miljoen gaan we voor je zetten hoor, beta. Wacht, maak een rekening open in Panama hoor. Dan gaan we voor je daar starten. Je rennen u alle saxes uno. A grondtapoe is veranderd. Mi hoop dat president die steken als aan een Holland met kadesje alle rekening. Want Amerika is luku fini. Amerika is luku fini. En mi een actie staatsolie naar een regering. Hoe denk je de ondernemers de offshore contract of inshore contract zou we tekenen? Want dan geeft dat mij shore we tekenen. Dus hoe is gaan we luku? Jullie eigen ik. Jullie verhemelen jullie zelf alleen maar met een das en een jas en driedelig te pakken. Betro lip mi na mi wet trui na mi dot is king, maar mero ko tranga era. Mero ko tranga. Mi hoop dat regering arkiera. Want a volk e pinakba, isi da man wan go protester, na de waman. Mi sende met a go pran pepre. Dan me exporteer chakon dala. Maar no mek me exporteer dala. Dan want trappen draai zij tekkie. Die furo. Dan mijn verhoogde salaris. Dan moeten wij low income. Dan gaan midden income. Sappen op uw internet. Sappen op uw water. Sappen op de maf ABS. Dan gaan staatsolie. Alles aan de mij kiezen. De maf ching ik kiezen. Dan uno. Amaya, asama ka sembe, say gwa woyo mate half 5 go sere nyansani. Das man dat mus pina fu paya taxi of wagi of baya gronya go seri. Da uno, we take a kondre money
Dat we nyama money. Dat we lafunu. Uno must make me tax aan wat was wako srotomi. Wako srotomi maar mino vrede sroto. Mino vrede sroto. Is de omai se no asan kongili. Mi pikamaya. Mina lasta man. Mi sabita amadak mi take. Mina lasta man sa mopo uit devil. Do sabi. Mine vrede sroto era volgers. Dus de wan srotomi mek de srotomi. Mamo taxani. Dus Regilio mi doen jik bara. Mina lasta man Regilio dai sabi sa mopo uit devil. Dus mina vrede stroto. Mamo tanta kitelek mi lasta adam te a natuur gima krakti nanga de bigis masai chami. Regering Santo Brunswick. Ishi mine chasma guastrati. Mine protesteer. Ete. Mano mek mi kompa ka 2 jari. 24 mum. Da wo fentak mi na ano chan mang. Da mina dis mang. Ma mina wisra nang. Want het volk Suriname wisra nang. Toch. Ze leien al te veel onder. Wat verpleegster schrijft nog maar pa je jur oso nu. Maar jur oso toch. Niet als maar dan nog spam, betaal 50%. Gaan we zo verder met mensen omgaan? Dus de regering van Toki, Brunswick. Is je van des man yama pina no toch? Me baru no, nanga ubatra we nanga kristal grasi. Me giwa odo. Me hoop dat ik teken. No max ma pina. En dat is mijn shi. Dat ik trouwens weer hoge hak. En wel leer su. Voor wan dusun dala nga tu dusun dala. Uno doing. If na datu wani. Dan tega volk. Dat ere uchis uno. Maar dan mo nyauno. Toch zie ik jullie als domme volk. Over 5 jaar ga ik jullie wat pakketten geven. Weet je? En dan ga ik kijken hoe jullie eruit komen. Amoni sa de ma voor alle de jaren na staatsolie. Met tego alamala. No de mi potwa tu straat econoom. Voor me kwa balans op. Om in de furu. Plus minus. En wat er gedaan kon worden. Die apoti volk. A balans dat we mek nodig. O te kwa 2 wiki 3 wiki. Dan moet ik gedocumenteerd. Om in de furu ongeveer. Pede money de. Smana de furman. Damo sorunu. De man say longo stem. De man say longo taki. E jompo gimang. De man say go protester. Smai podeng. Damo aksunu. Gide mandis ubego stem to. Gide mandis welone bakato. Da you en ya su nga alisi. Nga kepo blok nga alisi ube nya jala tour. Wat uno be amoni. Na datuan do godoro. We borwa exi bakaw yanta wet alisi. So unya na la tour. Ha? We furdoksi go tawli for we furdoksi. We bordoksi ja geheim. Ha? We fur agu. So kwayu bede. De we prating. De we nyameng. So u survive jana la tour 2. Ma u meke na libi. Ma minoan libe no. En de la tourman sap geheim. No busija. Sabe de ji uno. Aso be survive nga de awara. Nga de maya. Want uno be api nyafu yana la tour. Dat tide na day. Dat een maatschappij de staatsolie. Dat de mij furo. Dat een pinagodoro ko pa oli sa de no. Un pinagodoro fa pa watra no. Un pinagodoro from ABS no. Dat smak sa ka ABS ne pai. Dat her osa erko. Dat min pai wel. Regering oten a change dat okong. Oten de privileges dat mopo. Dat mi wan sabi regering. Want we wan cheer mi dadelijk.
Ote attentie dat ook komt. Hebben de mensen Red Suriname daarvoor gestemd? Mitegi ook ba. Want we lofden unu en plek karansa. En weer driedelig pakkie. Te met taxo. Want ineens ben ik niet meer goed. Ineens bellen ze me niet meer. Want ze zijn allemaal gouden geworden. Allemaal wat kan ik zeggen zo. Dat een aantal na. Dat moet ik ook zeggen. Ano allemaal. Dat hebben sap mijn nummer ja. Want te mijn nyande no. Dat je sap mijn nummer moro. Zo lagi den de. Look moet ik nog kar une op een programma. Una voor mi boom. Tak mi kan doen aan toesangi reportisme. Mo bigi karneng. Yere tak mo bigi karneng afasande sofara. Una got taki sami aksi unu. U play de na let. Da utana da pena gebouw. Era? U adrif o aantal funu. Men lukun fini. Oppositie le coalitie. Ano oppositie wang. Oppositie le coalitie. Una op bigi baby actie de sandisi. Ja? Want allemaal zijn schuldig. Allemaal hebben 3 veel. Op een actie moet over staatsolie. Koluku. Bigi actie voor alle de privileges voor de man staatsolie. Bigi actie de privileges voor alle de man de privileges voor EBS. Dat heb het volk geholpen, ja. Dat mensen dat je menen naar een apotie volk. Dat mensen dat we doen sani. Isabi toch dat want je social return kan gaan naar volk. Maar nog play echte man. Toch? Lek je takja volk. Dat je drink. Yo, me tak maar goed. Dat je drink koffie. Na je cacao. Na torarica. Na je de manview. Dat de man flat doet dat hij ook komt. En je moet weer op mijn stem hoor. Ik ga Suriname helpen hoor. Weet? Als je weer op mijn stem 5 jaar. Dan ga ik u zien. Dan gaat u, ik heb 2% veranderd. Maar dan zijn we 100 jaar bezig. Dan zijn we 100 jaar bezig. Bepaalde acties kan je nu doen. Als je regering dat wil. Het lijkt dat als men dingen vertraagt. Is er om een samibe kan los op in Wamu? Mensen zal ik een bedrijf. Dan moet je wetten maken. Oplossen in 1 week. Heren, nou wist ranang. En nou bluff met bluff. Daarom. Mitera mateo een bedrijf. Je draait naar $1 miljoen. Dan je draait een bedrijf naar $1. Dat is verschil. Dat is verschil. Daarom het hij de matak. Staat heeft geen geld. Dat de matak ito. Me konen tapu. De matak lanti na monitor. Me konen tapu. Nono de. Met bestuur per ministerie. Vanaf 2015. Alle de begrotingen me pot na wansino. Ik heb een team van 16 mannen. Tot 18 mannen. Die mij werken heel plantje uit. Dan moet alle de begrotingen. Huh? Dan gaan regeren die zie. Daarom min taxa zomaar volgers. Alle de deskundigen. Dan moet piki de wat mooi zijn. Dan moet piki de wat mooi zijn. Beste volgers. Ik wil u bedanken voor uw tijd. Ik vraag jullie alsjeblieft te sharen. Meka boskopo die swakagi wisranang. Ook voor de Surinamers. Want ik zie dat ik heel veel volgers heb vanuit het buitenland. Ik zeg jullie dankbaar. Ik ga niet alle namen kunnen noemen alsjeblieft. Ik zie net een Doesburg. Van mij komt hij nu Utrecht. Ook een trouwe volger van me. Ja. Ik weet het. Een aantal appen me. De ma ati dasranang. De ma da Holland. De ma da Duits. De ma ati dasranang. Brada. Mi loba power. Mi lobby voor ude. En mi shita kwe volk en uw lobby sranang. En ze willen allemaal terug hoor. Want ik praat met ze op app. Alle stranang man bijna 80%. De man komt terug. Die mannen willen krachten geven aan Suriname. Maar ja. Regering op regering. We gaan zoveel ambassades weer openmaken. Maar beter investeer je in je diaspora. Laat ze terugkomen met hun dingen. Make them do this, Sunny. Ja?
Volgers, ik heb een beetje vraag gehad over staatsolie. Maar morgen Sande, die mannen van Caribbean Gas and Oil, die mannen gaan me een lijvig document sturen. Een lijvig document. Van al die misverstanden bij staatsolie. Dus ik kom op staatsolie terug. Mijn nakes tjuso gyuno. Want nono de mij vet het op. In plaats de mij vet voor zeta kondre. De mij vet sosogi positie. De mij vet sosogi eigen ik. Hoeveel ga ik verdienen? Hoeveel ga ik stelen? Hoe gaan we stelen? Hoe gaan we laten stelen? Lekker vorige regering. Na sem CV El Godoro. Mi hoop dat president staat toch aan Brunswijk change systeem. Mi hoping. Mi no hoop dat ik sem CV El Godoro era. Want mi taking. Kada kost mi libitu. Want wanneer je waarheid spreekt, sumana loba waarheid. Ja? Maar goed, if na so mi libi musgwe, dan mi doen je wisranan. Ja? If na so de wan kirmi, de proberen te release ba, maar mi no tap mi mofo. Mi tijde ba uka sen ome kugrokong, ome obiakong, ome bonukong, ano leuk. Ja? Ano leuk. Mi no wan chifa natuur. A sansa e charuno, sapsa e charuno. Ja? Isa me beloof, mo drewa poku. En a poku disi, nagi ala corruptelinga. Sa nyama mamoni. Sa nyama grom mamoni. Na ene luku de ching fa kondre. De ne luku de ching sa geboren, fulipo bunsa na baka. De mana wan lipo bunsra nang. De mana wan lipki, takira no unulek wan volk. Daarom met takit mek de no prato no. Mek de no prato no wisranang. Want wuna wan bruda jawotang. Isa Auschwitz ade, mika takanga ala volk. Isa Auschwitz ade, mika goy ala restaurant. Isa Auschwitz ade, ika waka e woyo, ye reso mental. You sabi Auschwitz? No wan kondre in grotapo mino shidati. Daarom mino gwe. Daarom me apsana grontaputu. Ma jafu a digitale wereld en leren voor ook trafasi. Nanga nefa natuur, nanga nefa ta. Me aksunu u bondru. No me politik pratunu. No me politik pratunu. Want tu partij e deze prati. Want be wan takwa tu santi de mamo taking. Moende zij kom. Maandag heb ik een aantal mensen ook die moeten bespreken. Ja? Sabi. Seipsa. Volgers. Een lekkere weekend. Een leuke weekend. Maak het leuk met je familie. Maak het leuk met je vrouw. Ja? En voorzichtig naar corona. Hori afstaan. Tego aan pressie. Weer in neuskap. No weer onder je noso. Want misschien wel maar weer onder je noso mensen. In tapa noso. De waka. Teki alcohol of yusani. You waka nanga yusani. Ja? Ik zou zeggen. One sweet wiki. Een gezegende week. If God ook ima krakti. Nanga natuur ima krakti. Nanga ala de bigis ma say chami. Dan mi hoop dat moende mi kan geven je informatie moro. Ja? Met draai a poco disi. A poco disi. Na voor mevrouw Takisha. Mi bezoeken voor bereiking. Maar God. Mi hoop dat ik blame dat ik moet draaien poco era. Want mi pas a poco uit volgens mij. En je zat me altijd in actie. Dan oru poco met draaien gewoon. Maar arka poco mensen. Het is ongeveer 4 minuten. Dan mi hoop dat de leiders arki. Mi hoop dat de man de bewust zouden doen aan Astranang.
Want we kri tapa madoti jaso. Na madoti opayu. Sweetie lobby. Ciao ciao. Noche de mo, Africa so no more, Africa so no more. Afawe libidato de une, boom no so takru a fire and shame. You ever pal, fire libinating, sa ode you name, father call you name. Father call you name, father call you name. They are there, more father call you name. By your name, they are there, more father call you name. They are there, more father call you name. By your name, oh, can I talenti? And going to make you a deep black guy. Uneja for one PC, so then I you put you in the tobacco. They are there, more father call you name. More father call you name. They are there, more father call you name. By your name, they are there, more father call you name. Father call you name. They are there, more father call you name. By your name. Oh, Libby Buna Bakar, Libby Buna Bakar, Livi Bunabaka. by your name. Ciao ciao.